Vandaag gaat de wandeling door Woerden. Eerst langs de Oude Rijn, vervolgens over landgoed Bredius en daarna door het centrum. De Oude Rijn, een naam die onlosmakelijk verbonden is met de stad Woerden. Deze historische rivier speelt een absolute hoofdrol in het hart van de stad. Hij stroomt niet zomaar langs Woerden. Nee, de Oude Rijn snijdt dwars door de prachtige oude binnenstad. Vroeger was dit de levensader voor transport. Maar de Oude Rijn had nog een cruciale functie. Een deel ervan vormde de oude stadsgracht, de verdedigingslinie van Woerden. Gelegen aan de westkant van het centrum is dit veelzijdige landgoed een erfenis van de familie Bredius, die hier eind 19e eeuw een stempel drukte. Wat ooit agrarisch land was, is nu een openbaar toevluchtsoord, een groene long voor iedereen. Wandel door een verrassend divers landschap. Van schaduwrijke, parkachtige bossen tot open weilanden waar schapen vredig grazen. Ontdek de singels en waterpartijen, de waardevolle hoogstamboomgaard vol oude fruitrassen en de bijzondere heemtuin waar de lokale flora centraal staat. Het landgoed bruist van leven. Vogels, insecten en talloze plantensoorten vinden hier hun thuis. De geschiedenis van Woerden neemt ons mee terug naar de Romeinse tijd. Zo rond het jaar 40 na Christus sloegen de Romeinen hier hun kamp op. Ze bouwden een fort, een castellum, direct aan de rivier de Rijn, die we nu kennen als de Oude Rijn. Dit fort droeg de naam Laurium en was een belangrijk onderdeel van de Limes Germanicus, de noordelijke grens van het immense Romeinse Rijk. Het diende niet alleen ter verdediging, maar ook om de grens en de rivier te controleren. Al snel ontstond er rondom het fort een kleine nederzetting, een vicus, waar handelaren, ambachtslieden en de families van soldaten woonden en werkten. Archeologische vondsten, waaronder zelfs complete Romeinse schepen, bevestigen dit vroege begin van Woerden. Toen de Romeinen uiteindelijk vertrokken, brak er een andere tijd aan. Het gebied raakte waarschijnlijk grotendeels verlaten of werd slechts dun bevolkt. Pas vanaf de 7e, 8e eeuw kwam de regio weer tot leven, nu onder invloed van de bisschoppen van Utrecht. Zij speelden een cruciale rol in het verspreiden van het christendom en het ontginnen van het land. Woerden groeide opnieuw uit tot een strategisch belangrijke plek, precies op de grens tussen het gebied van de bisschop, het sticht Utrecht en het graafschap Holland. Rond 1160 verrees er vermoedelijk een houten versterking die later plaatsmaakte voor een stenen kasteel. Het huidige kasteel van Woerden vindt zijn oorsprong in deze periode, al is het door de eeuwen heen flink verbouwd. Die strategische ligging zorgde echter ook regelmatig voor conflicten tussen Utrecht en Holland. Een belangrijke mijlpaal volgde in 1372.
Woerden kreeg stadsrechten van hertog Albrecht van Beieren, de graaf van Holland. Dit gaf de stad meer zelfstandigheid, het recht om markten te organiseren en om zichzelf te beschermen met verdedigingsmuren. Tijdens de 80-jarige oorlog koos Woerden de kant van de opstand tegen Spanje. De stad maakte een zware tijd door, met name tijdens de intense Spaanse belegering in 1575 en 1576, die het wisten doorstaan. Ook later, in het rampjaar 1672, kreeg Woerden het zwaar te verduren toen het werd bezet door Franse troepen. Door de eeuwen heen ontwikkelde Woerden zich tot een belangrijke marktplaats. Vooral de boter- en kaasmarkt genoot grote bekendheid. Ook de steenbakkerijen, waar bakstenen werden gemaakt van de klei uit de rivier, waren een belangrijke bron van inkomsten. Militair bleef Woerden van belang. Het werd opgenomen in zowel de oude als de nieuwe Hollandse waterlinie als vestingstad ter verdediging van Holland. Met de komst van de spoorwegen in de 19e eeuw werd Woerden beter bereikbaar, maar de militaire functie van de vestingwerken nam tegelijkertijd af. De stad groeide gestaag door als regionaal centrum en marktstad met een blijvende, sterke focus op de agrarische sector en dan met name kaas. Vandaag de dag is Woerden een levendige, middelgrote stad. Het biedt een mooie mix van historische charme en moderne voorzieningen. Wandel door het centrum en je ziet het rijke verleden terug in de grachten, het imposante kasteel, de Petruskerk, het oude stadhuis en vele andere monumentale panden. En dat alles gelegen in het groene hart van Nederland, wat zorgt voor een prachtige landelijke omgeving met volop mogelijkheden voor recreatie. Woerden, een stad met een diep gewortelde geschiedenis en een blik op de toekomst.